was nog een van die goeie, goede jaren, die de Koelman nog wordt gewaardeerd. Van jongs af aan ondergronds aan de kolen, en meer dan 25 jaar gepensioneerd. Veel zaten samen op een bank aan de Viever, en hij vertelde mij dat hoe ten tijd 40 dienstjaar en wordt niet geboemeld. Dan word ik groot op en word er even kwijt. Ik heb de ummerhel geschoefd al die jaren, want het werk van een koelman was zwaar. Getogen bij en gevlogen zich waar aan het molen, en veel geluk had door immer gevaar. Ik heb mijn kompels onder de steenhoed moeten halen, en uren schreien als nemens helpen koers. Zo wordt het leven op de koele en de koelkes. Er was niks anders, het was mijn boterham, ik moest. Verdont de paks af voor de koelman van vroeger. Zetten hem de hoed op, want hij het verdient. Vroeger moesten de lui allemaal werken, want over armoed was de kans bij iedereen. Alleen de rieken kosten zich het permitteren, en die hele os als werkman zo klein. Maar op vandaag is toch zoveel veranderd. De christ nu geld, ook al deeste geen fluit. Wat hebben we in ons leven moeten schravelen? Ik moet gewoon het kerkelijkske slijt. Toch heb ik hem nog even na zitten kijken. Dat oude koelman, versleten en verstupt. Het koos wel eens de laatste keer zijn dat ik samen met hem daar op die bank gezeten heb. Want wie ik hoort, wie er snakte nog het adem. Toen dacht ik wel, als het eerstdaags instroomt, misschien brengt ze hem dan naar die rustplaats, waar de armen, maar ook de rijken inskunt. Heb waardering voor de werkman van vroeger, wat hij presteerde, door hem dat